Toen ik een vrouw werd, nam ik afscheid van al mijn kinderlijke impulsen. Want voordat ik een vrouw werd, hield ik niet van mijn omhulsel. Ik voelde me alleen en verloren, dus probeerde ik geluid te geven door er net als de rest erbij te horen. Want voordat ik een vrouw werd, was ik gewoon een middelmatige kloon. Werken van maandag tot vrijdag, alleen levend op een zaterdag, met op mijn gezicht constant een gelogen lach. Voordat ik een vrouw werd, negeerde ik mijn lasten. Liet ik mij leiden door lusten die veranderden naar lasten, die op hun beurt mijn geweten nooit in te nimmer lieten rusten. Want voordat ik een vrouw werd, voelde mijn leven aan als overleven. Werd ik zo misselijk van mezelf dat ik moest overgeven. Dus ik gaf op, stond op en draaide de knop om. Want toen ik een vrouw werd, besloot ik de wereld niet te verlaten zonder ergens betekenis achter te laten. Wereld, ik ben hier, ik sta hier en ik blijf hier. Toen ik een vrouw werd, leerde ik dat het leven draait om het verantwoordelijkheid nemen. Niet om wat wij willen hebben, maar om wat wij anderen kunnen geven. Werd ik mij bewust van tijdswaarde. Hoe waardeloos ik deze benutte en daardoor mijzelf emotioneel volledig uitputte. Toen ik een vrouw werd, begon ik om mij heen te kijken. Zag ik mijn eigen identiteit wegverdwijnen. In gedachten die zich hebben gevormd naar wat anderen van mij verwachten. Ik weigerde nog langer mee te doen met de innerlijke dwaling. Dus ik wisselde van koers, ging in tegen de maatschappelijke stroming. Ik kreeg een klein beetje maling. Ik weigerde net als de norm te zijn en wilde eindelijk leren omgaan met mijn pijn. Toen ik een vrouw werd, ontdekte ik welke lagen ik al die tijd onbewust met mezelf had meegedragen. Kinderlijke trauma's werden uitgevouwen en eindelijk opgehelderd. Op de dag toen ik voor de allereerste keer een vrouw werd.